Dit is Riepke. Riepke die komt bij een man waar die hier 34 katten. En dat weer natuurlijk feestvallen. Kon het net meer betalen. Dierenbescherming had ingrepen. En dan ben ze hier terug te komen. Crisis. Crisis, ja. Mensen kunnen het echt net meer betalen. Dus vandaar meer katten in het asiel. Vaak is in asiels dus simmer de drukste periode als mensen op vakantie gaan. Maar dit jaar worden er een protte hoen, katten en kaninen naar de opvang gebracht. Omdat het voer van een soort bezitters van huisdieren te duur wordt, begint vrouw Brouwer de eerste voedselbank van beesten in Friesland. Dat is voor de minima in de gemeente Heerenveen. En mensen die dus beestjes hebben. En die soms hun eigen eten niet meer keepje om het eten van de beesten te keepjen. Gaat het Safir? Safir gaat het, ja. En dat is net zeldzaam, dat gebeurt regelmatig. In de rest van het land zijn al meerdere voedselbanken van beesten iepenen, maar ook al gauw weer sletten. Het die blijken dat ik mensen met een dikke beurs vergees hoenenbrokken en kattenvoer ophelden. Op het Heerenveen zit daarom streng gecontroleerd worden of de klant wel in de bijstand zit of een WW-uitkering had. Voedselbank voor dieren, gaat het net wat vier? Nee, het gaat net vier. Ik vind dat in Nederland iedereen recht heeft op een hoensdier. Alleen het is nou sabot worden. Mensen die komen onverwachts in de WW of in de uitkering, die kunnen het net meer betalen. En dan denk ik dat we die mensen helpen moeten, ja. Denk je dat het druk wordt? Ik denk dat het heel druk wordt. Ja, dat denk ik al, ja. Ik denk dat mensen nou de schaamte voorbij binnen en hulp dwarren te vregen en dat ik ook griezelig blijf maar binnen.